Na Nederlanders en Belgen moeten nu ook de Tsjechen aan de mosselen. Het is vrijdag 27 september. Dit is Zeeland Nu. Tsjechië, nieuwe markt voor Zeeuwse mosselen. Laatste loodjes Sloeweg veroorzaken overlast. En gedenksteen voor onbekende dode vrouw. Goedenavond. Na Ierseke, Antwerpen en Hongkong heeft Praag nu ook een eigen mosselweek. En dat is voor het eerst. De Zeeuwse mosselsector hoopt hiermee de harten van de Tsjechische consumenten te veroveren en zo de mosselexport te bevorderen. De vraag is alleen of het ook aanslaat bij de Tsjechen. 10.000 kilo Zeeuwse mosselen zijn deze week naar Praag getransporteerd. Met in het kielzog bijna alle 7 Zeeuwse mosselbedrijven. Doel is om hier restaurants binnen te hengelen als nieuwe klant. Ik heb gisteren een rondje door de stad gemaakt en we hebben wat restaurants gesproken. Ze hebben verkoop die ze normaal gesproken niet hebben. Ook klandizie die ze normaal gesproken niet hebben. Dus ja, voor ons voor een eerste keer zijn we erg blij. En dat geldt ook voor de Zeeuwse transporteur. Als je naar productcycli kijkt, dan zie je gewoon dat na verloop van tijd, dan is een markt eigenlijk een beetje uitgekoud, om maar eens even plat te zeggen. En dan is het een product heeft dan nodig om nieuwe markt te creëren. En ik denk dat de mosselen, de Zeeuwse mosselen met name, dat die dat ook goed kan gebruiken, ja. Deze mosselen waren gisteren nog in Ierseke. Daar vandaan zijn ze op transport gegaan naar Duitsland. En in Duitsland, Kelsterbach, nemen wij die over en we brengen die naar Praag en distribueren we over Praag. Daardoor kunnen ze binnen 24 uur op de borden liggen. De Tsjechen in deelnemende restaurants eten ze wel en vinden ze naar eigen zeggen ook lekker, maar zijn er niet happig op om dat voor camera toe te lichten. Toch is het niet zo dat ze massaal worden besteld, maar dat hadden de mosselbedrijven ook niet verwacht. Het zijn ook restaurants die bijvoorbeeld het product in eerste instantie geen eens op de kaart hebben staan. En dat is eigenlijk wat we proberen te bereiken, is dat mosselen, dat het een product is wat dus meer standaard gewoon op de kaart komt te staan. De mosselsector hoopt naar Tsjechië, maar vooral eerst Praag, een nieuwe mossellijn te kunnen beginnen. Al is er nog wel wat werk aan de winkel, want alleen al hier in Praag zijn er meer dan 5000 restaurants. En daarvan doen er op dit moment 33 mee. Natuurlijk hadden wij meer gehoopt en als je hier door de stad loopt, dan hoop je dat je het overal tegenkomt. Maar we moeten realistisch blijven, het is een eerste keer. In een land wat nog niet zo bekend is met je product. Ik denk dat je daar gewoon 3 tot 5 jaar voor moet nemen. Je bent het echt aan het opbouwen. Je bouwt het echt van nul af, bouw je het op. En dat heeft gewoon een aantal jaar nodig. Je moet nu consequent die promotie blijven voeren. En daar ben ik ervan overtuigd dat dit een land en dat dit landen worden die zeker zo belangrijk kunnen worden als bijvoorbeeld Nederland of België. En de reden waarom de mosselen juist in Praag worden gepromoot is omdat Tsjechië een opkomende markt is op het gebied van voedselconsumptie. En daar wil de mosselsector optimaal van profiteren. De laatste werkzaamheden aan het nieuwe knooppunt in de Sloeweg levert flinke overlast op. De weg is afgesloten om het nieuwe knooppunt op het bestaande wegennetwerk aan te sluiten. Het verkeer wordt daarom omgeleid over kleinere wegen. Maar weggebruikers uit de richting van de Beverlanden en Walcheren liepen daardoor vanmorgen ruim een uur vertraging op. En de rest van het weekend moet ook rekening worden gehouden met overlast. Dus let goed op hoe je van het weekend moet gaan rijden. En dan worden eigenlijk de rotonde wordt verwijderd. En dan worden alle laatste aansluitingen, alle laatste deklagen en de inrichting wordt aangebracht. De overlast is maandagmorgen definitief voorbij, want dan is het gloednieuwe knooppunt af en kan het verkeer weer soepel doorrijden. Een van de 3 verdachten die is aangehouden voor de dood van een man na een healingritueel in IJsendijken is weer op vrije voeten. De persoon die een gast was bij de healing blijft wel verdacht. 2 organisatoren van het healingritueel zitten nog wel vast. Het slachtoffer overleeft woensdag na het gebruik van hallucinerende middelen tijdens een healingsceremonie. Over de doodsoorzaak en de identiteit van het slachtoffer en de verdachte doet het Openbaar Ministerie geen uitspraken. Bij een ongeluk in de polder bij Ierseke is vanmorgen een meisje van 12 jaar oud gewond geraakt. Rond 8:30 werd het slachtoffer door een vrachtwagenchauffeur van haar fiets gereden. Ze is uiteindelijk met een traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht. De 30-jarige chauffeur uit Roosendaal is verhoord en getest op eventueel drank- en drugsgebruik, maar uit die test kwamen geen bijzonderheden. Over de toestand van het slachtoffer is nog niks bekend. De politie doet nog onderzoek naar de toedracht van het ongeval. Op het graf van de onbekende dode vrouw van Westdorpen is vanochtend een gedenkplaat geplaatst. Een bedrijf uit Hardenberg heeft die gemaakt en aangeboden. En het is niet het enige eerbetoon wat de vrouw nog krijgt. Want niet alleen tijdens de uitvaart was er belangstelling van vreemden uit de buurt. Het graf wordt nog steeds regelmatig bezocht.
Dat was natuurlijk heel fijn. Verschillende mensen, ze namen een bloem mee en of ja, iets kleins, een kaartje of helemaal niks, maar gewoon aanwezig zijn. En dat is fijn en toch zeker omdat je dan nu ook nog kaarsjes ziet. Dus dat betekent dat er toch mensen nog het graf bezoeken. Op de plaats staat alleen een gedicht en een afbeelding van een regenboog. Ondertussen hoopt de politie nog steeds te achterhalen wie de vrouw is. Opsporing Verzocht besteedde daarom deze week opnieuw aandacht aan de zaak. Een brand in een kapsalon van zorginstelling Vremdieke in Hoek. Met een dode en 2 mensen die moesten worden geëvacueerd vanwege de rook. Een ramp zou je zeggen, maar het ging hier gelukkig om een oefening. Er werden namelijk opnames gemaakt voor een instructiefilm voor de hulpdiensten en hulpverleners in zorginstellingen. Deze film nemen we op omdat de zorginstellingen getraind moeten worden in het bijdrage leveren bij een COPI. COPI is een verzamelplaats waar de hulpdiensten de inzet coördineren. De film is eind dit jaar klaar en wordt dan gebruikt in alle zorginstellingen in de provincie. Sinds de 5 jaar dat kledingontwerper David Laporte een eigen kledinglabel heeft, verovert hij langzaamaan de hele wereld. Zo droeg wereldster Rihanna vorige maand nog een van zijn creaties. En hoewel zijn atelier in Amsterdam staat, viert hij zijn jubileum gewoon in zijn geboorteplaats Goes tijdens Goes Couture. Of ik nou heel talentvol ben, dat weet ik allemaal niet zozeer. Zo zie ik het zelf niet. Maar ik ben gewoon iemand die heel hard kan werken en heel veel doorzettingsvermogen heeft. En ik denk dat uiteindelijk in een creatief beroep is het natuurlijk naast dat je creatief ook iets moet kunnen vertellen, dat je vooral ook dat je een lange adem hebt. Dat is toch waar het om gaat. Weet je, het is, als je dit doet als vak, dan kan je niet op een punt zeggen van het is nu goed. Want dat is namelijk niet aan de hand als je iets creatiefs maakt. Het moet gewoon echt goed zijn. Dus je moet het heel vaak opnieuw maken of je moet gewoon door en door blijven gaan. Zoeken totdat het goed is. En dat duurt heel lang. David studeerde van 2006 tot 2012 mode op de Kunstacademie in Den Haag. Dat was wel heel heftig. En ik was ook niet echt een wonderkind hoor, op de Kunstacademie. Dat ging best wel veel met pieken en dalen en nachten overwerken. Maar op het eind heb ik het wel goed afgerond. En daar heb ik heel veel geluk mee gehad. En dat geluk is David in zijn verdere carrière bijgebleven. Toen ik net die eerste collectie presenteerde was het in 2014. En toen, even kijken, het jaar daarna, toen droeg Solange voor mij wat op het Met Gala. En dat is een heel groot gala in New York. Zeg maar de Oscars van de mode. En dat is natuurlijk erg hulpvol als jong label als dat gebeurt. En dat jaar daarna won ik een grote Europese prijs in de mode, Woelmarktprijs. Dus dat was natuurlijk erg handig. En toen had ik een aantal hele mooie samenwerkingen die daar weer op volgden. Toen afgelopen maand een Rihanna die wel droeg. Dus zo heb ik steeds wel dingen dat het zeg maar geluk en ook timing en gewoon mooie dingen die elkaar opvolgt. Het volgende mooie evenement in de rij is David Laporte's 5-jarig jubileum. Dat hij viert op Goes Couture. We zijn natuurlijk al weken bezig met de voorbereiding. Maar ik hoop gewoon dat het natuurlijk een spectaculaire en hele mooie show wordt. En dat ik iedereen een beetje mee kan nemen in de 5 jaar. En ook hoe het label veranderd is en wat we allemaal gemaakt hebben. Dus ik hoop gewoon daar ook een beetje inzicht in te kunnen geven. Maar David is voorlopig nog niet klaar. Er zijn nog zoveel dingen die ik wil doen. Ja, 100%. Wat ik heel graag zou doen was al een tijdje in het buitenland zitten. En daar nog werken. Dat zou ik graag doen. Er zijn nog wel wat artiesten die ik graag zou doen. Ik heb vorig jaar een samenwerking gehad met Nationaal Ballet. En dat vond ik echt te gek. En ik zou heel graag dat ook nog verder uitwerken. Ik zou wel bijvoorbeeld het New York City Ballet willen ontwerpen. Dat lijkt me echt fantastisch. Dus als ik iets mag bedenken, is dat het wel. Ja. Het begon vanmorgen nog veelbelovend en prachtig met deze zonsopkomst. Maar echt genieten van de zon zat er niet in, want er trokken zo nu en dan nog felle buien over de provincie. Morgen is ongeveer vergelijkbaar met vandaag. Er is een mix van zon, wolken en een paar buien. Ook waait het stevig en is het iets kouder. En straks kunt u weer kijken naar onze serie over de Slag om de Schelde. Deze maand op de kop af 75 jaar geleden. Met vandaag operatie Switchback en de verwoestingen in West-Zeeuws-Vlaanderen. Sluizen is de hele dag eigenlijk gebombardeerd. En toen waren we toch wel bang, want links en rechts en voor en achter werden de huizen in Belfort getroffen. Dat straks, gevolgd door het uitgebreidere weerbericht en het programma De Stoel. En zo heb ik ook alle huishoudelijke mededelingen gehad voor vandaag. Fijne avond, goed weekend.